Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Justitie Quincy Girigori heeft gisteren in een eerste reactie laten weten dat de uitlatingen die woordvoerder van het Openbaar Ministerie Norman Servos heeft gedaan op Facebook onacceptabel zijn en niet passen bij de functie. Zoals bekend heeft het Openbaar Ministerie gisteren eerder op de dag aangegeven dat het de toegang heeft ontzegd aan Servos en dat het OM zijn ontslag zal aanvragen bij de minister van Justitie en de gouverneur. Servos zou zich op Facebook grievend en beledigend hebben uitgelaten. Ook zou hij een valse aangifte bij de politie hebben gedaan dat zijn Facebook-account zou zijn gehackt. De minister van Justitie zegt in een reactie dat als uit het onderzoek dat door het OM is gedaan daadwerkelijk naar voren komt dat deze beschuldigingen waar zijn, de noodzakelijke maatregelen zullen worden genomen tegen Servos. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren een nieuwjaarstoespraak gegeven. Daarin droeg hij de mensen op Curaçao op om in onszelf en onze capaciteiten te geloven en kansen en mogelijkheden te herkennen die op ons pad komen en deze ook te benutten. Volgens hem kan 2019 een mooi jaar worden in vergelijking met 2018, waarin vele uitdagingen waren. Ruggenaat stelt in zijn speech onder meer dat Curaçao nog steeds in een positie zit waarbij de overheid een precaire financiële situatie kent en het werkaanbod niet toereikend is. Volgens hem zijn er belangrijke beslissingen die moeten worden genomen om zo het land te creëren waarin iedereen vooruitgang kent. Minister van Justitie Quincy Girigori heeft gisteren aangegeven dat het onderzoek naar de drugsroof die in oktober 2018 plaatsvond eind deze maand afgerond zal worden. Er is weinig gezegd over de drugsroof, maar de geruchten zijn er niet minder om. Er wordt gesproken van een drugsroof van honderden kilo's cocaïne en ook zouden er verschillende politieagenten bij betrokken zijn. Maar dat zijn enkel geruchten. De minister wil wachten tot het rapport klaar is om daarna meer duidelijkheid te kunnen geven over een van de grootste drugsroven die Curaçao ooit heeft gekend. De Nederlandse regering lijkt geen haast te hebben om een reactie te geven op de waarschuwing van de Adviesraad Internationale Vraagstukken. Die zei in juli vorig jaar dat in het Koninkrijk op het gebied van de mensenrechten een tweedeling dreigt. Volgens de website Koninkrijksrelaties wil de regering ook voorlopig nog geen reactie geven. Op z'n vroegst eind van dit kwartaal zal de regering laten weten hoe ze staan ten opzichte van het rapport. Dat is al bijna een half jaar oud. Volgens het rapport zijn de mensenrechtenverdragen die door het Koninkrijk zijn ondertekend vaak alleen in Europees Nederland van kracht. Staatsburgers in het Caribische deel van het Koninkrijk hebben daardoor minder rechten dan hun Europese medeburgers. Op de allereerste dag van het nieuwe jaar kende Curaçao een aankomst van mooie cruiseschepen. Meer dan 8.500 mensen meerden aan op Curaçao op 4 verschillende schepen. Fotograaf Redi Ignacio maakte deze mooie beelden waarvan te zien is dat de toeristen niet voor niets naar Curaçao komen. Ze genieten van het uitzicht en ze genieten van het mooie eiland. Ook op Aruba is in het nieuwe jaar al een nieuwe baby geboren. Het gaat om de baby David Drost Jr. Het is de tweede kind van Tricia Huber Drost en hij werd aan het begin van het nieuwe jaar gezond geboren. China is erin geslaagd een ruimtevaartuig te laten landen op de achterkant van de maan. Het is een primeur in de ruimtevaart. De maanlander, die heet Chang'e 4, naar een Chinese maangodin, zal 3 maanden onderzoek gaan doen. Onder meer de Europese ruimtevaartorganisatie ESA feliciteerde China met een geslaagde missie. In China is opgelucht gereageerd op de succesvolle maanlanding. In 2014 mislukte nog een maanlanding, grotendeels vanwege technische problemen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque 1 millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nossa actitud y nossa acción di awe da determinanos vida di mañana. Bang duna turdia e milhão com cada de nós tem de nós mes. Bang optimista,
banta comprometer, banta determinar. Passò, dedicación, coragem e perseverança te dá uma esperança e te traga caminho para éxito. 1 milhão amanhã te começar a awe. 1 milhão amanhã te começar com abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.